Welkom bij een nieuwe aflevering van Waarom Sjen maar Reitsen. En Joert maakt we weer een prachtig mooi onderdeel van dat heerlijke Christmenu. Maar waar gaan we Joert de keuken niet? Wij gaan Joert de keuken niet maar de waarman van de NOS, Gerrit Hiemstra. En als je het hebben hoe waar en hoe waarom Sjen, dan weten we al hier wel dat er een heel soort extreme wetteroerlijst west het dit jaar. Het al je te maken met de klimaatverorings. En ik daar weet Gerrit alles van. Dat is zo, maar als je safvolle van het waar binnen en eigenlijk de klimaatridder binnen van Nederland, nou, dan ben je vegetarisch. En dat gaan we Joert van Gerrit Hiemstra maken. Zullen we de keuken gaan? Doen we. Tjong, hè? Tjong. Nou, dat staan we. Is Ja. prachtig mooi, hè? In onze studio van de Christian in Friesland. Wat fijn is de best. Ja, leuk om je te wijzen. Ja, ik vind het hartstikke leuk. En ja, Joer, gaan we iets lekkers eten hier. Best een beetje een keukenprins, Gerrit. Ja, zeker wel. Ik had net altijd ontdekt, maar als ik het ontdekt had, dan vind ik het echt leuk om wat lekkers te maken. Ja. En het hele proces om het te maken, ja, dat is leuk om te doen. Hè. Dan ben je lekker bezig. En, Het is er wel van genieten als je de gong bent. Absoluut. Ik van het meisje, dus niet alleen van het eten, maar ik van het meisje. Ja. Dus, Ontspannen, hè? ja, zeker. Dan ben je even met de holle ergens oors mee bezig. Lekker actief. En dus pak je maar de Christ dan ik uit? Nou, soms wel, maar wie ik was dat we de taken wat verdelen. Hè, dat elk doet dan een gerecht. Ja, En, dat was eigenlijk ik deze weekend. Ja, want al deze geruchten bij elkaar vormen een prachtige kriesdiner. Het staat alle op de site van Omroep, dus daar heeft als genoeg inspiratie. En ik hoop dat ik daar Joert ik inspireren kan. ik hoop het ook. Ja, want Wat geef je maar? ja, wat zou we maken? Miranda. Mijn sidekick. Ja. Heel hartstikke goed. Miranda, ja, en Gerrit, het is vegetarisch, want Ja. best vegetarisch. En we praten, ze krijgen even aan elkaar. Dus hij eat what you preach. Hoe zou je dat gaan? Practice what you preach. Practice what you preach. Ja. Nou, dat Ja. goed ben ik net in Engelsje. Ja. Maar goed, dat is het zo. Dus ja, maar daar doen we straks wel meer. We maken een lekkere salade. Vegetarische salade van regenbieten. Er zit guided cheese er nog in. Oké. Er komt blokjes augurk in. Die kan sakeepje, dat is wel handig. Je doet er een beetje sla bij. Ijsbergsla. Appeltje, dat maakt toch als Ja. Gerrit. Komkommer. Ja? Dat is de salade. En dan hak je dan has lees je een ding met dit. Nou, ik heb er nog een in. Maar dit is een riesenveldje. Dit is Thais. En daar maken we spring rolls van. Oké. Van alle soorten groenten. En die blancheer ik eventjes. Ik ga hem even Is dat dan een soort pakketjes of zo? ja, Ik had nog iets lumpiaatje. Oké. Kijk, is die Vietnamese lumpiaatje? Ja. Die. Weet je Ja. wel? Maar dan, Maya's dit is vouwen. even wel oors. Oké. Deze is mijn kaart. Oké. Maar wij Ik had het alle nooit niet. Dus, inspiratie gooien we erin. ik vind het alleen maar geweldig. Nou, Gerrit, als het van mij de appel in blokjes snijdt, wat ik hier al mooie blokjes, zo ongeveer. Hoe is het van mij net een skill? Want ik vind het wel mooi dat die kleur van die appel wat waarom komt in de Ja. salade. Miranda, Ik doe de komkommer. ja, ik Oké. bedoel, mooi. De skill er net al haal je. Nee. Dat vind ik mooi. Het is alle gewosking trouwens, even voor de goede orde. En voor die, ik vind het klokjes net maar snij graag. Let dat er maar uit. En doe die pitjes er ik uit. Het bij de courgette. Ja. Heel smotsig. Oké. Ik doe lekker eventjes de bietjes en dan het komt al een keer clear. Ja. Zin hoor? Ja, zeker. Kom op. Hupsakee. Staat over. Nee, gerucht. Nou, daar gaat Oké. het. Goed zo. Succes Ja, erbij. ja, nou, ja, ik maar- viel maar- een heel grote verantwoordelijkheid op mijn schouders. Ja, dus, nou, dat Is ik zo? Ja, Is dat ik zo? Het is gewoon niks aan. Ging het vandaag ja nou, Gerrit? Oké. Maar green is wel die kleur. Ja, op zich hoor, ja. Ja. Dat je dat wat symbolisch besjuggen. Want je bent vegetarisch eten hier. Ja. Vanwege. Practice what Nou ja, you preach. vanwege klimaatverandering. Ja. Het, Wat wie dat moment als je dacht, dit mat oors? nou ja, ik had vanzelf net zelf bedacht. Maar op een gegeven moment kwam ik erachter dat het produceren van vlees... dat een hele grote broeikasgassen tot gevolg had. Ja. Dus er Ja. is een hele grote uitstoot van broeikasgassen. Ja.
En het produceren van plantaardig voedsel, dus dezelfde spul, maar dan op een plantaardige manier, dat is vol efficiënter. En dus... Maar hoe zit er zo'n moment dat je op een gegeven moment er net meer maar goed gevoel vlees ziet te kennen? Of zit dat in de holle dat je denkt, als ik hier me voor inzet, dan moet ik het voortdoen? Ja, zeker. Dus uiteraard, als je er wat over vertellen, hè, klimaatverandering, daar vertel ik regelmatig wat over. Maar dan zou het heel raar wijzen dat je er zelf net de consequenties van neemt. Ja. Ja, dus bijvoorbeeld, ik ga al 4 jaar rijd ik in een elektrische auto. Dat is extra iets. Vroeger auto's weer mijn hobby. Dus ik dacht van, nou ja, ik dan ooit eens een keer wat geld verdienen gaan, dan heb ik meer een mooie auto. Maserati. Precies, Hier, Maserati. Die 6 cilinders, op Ja, geweldig. geweldig. Blazen maar dat ding. Precies, Ja. maar daar had ik dus ook afskiën van naam. Want ja, ik bedoel, dat is net meer Tarimie, maar de realiteit. Oké. Dus vandaar dat ik de consequenties neem. Als je een auto rijdt, dan van, het is ik wel mooi. En dat is toch ik mooi, hoor net. Maar, Ja, maar dan schreeuwt die als klimaatridder. Die griene hè, hart. dan denk je bij jezelf, ja, dit ken het. Nee, dat ken ik niet. Nee, zo, en vroeger dacht ik daar net bij en ik denk dat dat van hele protte mensen geldt. Ja, ik net. Nee, een hele protte mensen die denken er net bij maar als je er wel naar denken gaan, ja, dan denk je op een gegeven moment van ja. Maar waarom denken mensen er net over? Want Maar het is toch een beetje troost naar je, Ja, sorry. want zelf krijg ik in Apel. Ja, maar moet ik praten. Het is moeilijk, hè? Iets hier is een sociale gebeurtenis, hè? Ja, dus, nee, maar ja, ik wil graag een salade, maatje. Maar waarom vinden mensen dat zo dreig? Want ik denk wel eens, is het net te grut van mensen om... En het is net iets wat je van die ien op de oren acuut te zien is. dat denk ik wel. Zo rijdt dan zit je wel een stukje klokhuis in. Dit ik snijd eruit. Ja, snijdt een minuutje. Dat is wel goed. Zo, ik ben hier een professioneel kok, hè? Dus Nee, nou, ik mag me een beetje krediet, ja. Maar is dat, ben hier toe. is dat de grut van mensen om... en is het ook lekker om daar net over denken te worden, want dan hoef ik niks van. En het zit me tijd wel uit. Wel, ja. Ik wil wel graag in die mooie auto rijden en dat lekkere stukje vlees. Ja, ik denk dat het voor mensen net concreet genoeg is. Dus het feit dat je als persoon net zo volle invloed hebt op dat proces. Ja, in je up. Als dat je idee is, ja, dan denk je van, nou ja, laat maar zitten. Het zit me niet goed door je. Ja. Ja. Maar het kan net. Nou nee, als je zorgt wat de gevolgen binnen, dan komt het erop deel dat we toch echt oors inrichtje maken. Want oors dan komt het net goed. Op een haas is verkeerd. Ja, zeker. En die gevolgen die zorgen je nou al regelmatig. We gaan nou al... het waar? Ja, zeker. Het waar is al verloren. Dat verloren... Ik denk dat het ook nog volle meer verloren is zil. Dus zat het nou is, zo blijft het net. Nee. Hey, Gerrit. Ja. Ik ben jij nou met die salade bezig. En ik help je een beetje. Want ja, ik snij ondertussen. Oh, dat hindert niet. Maar dat ken alle hierin. De augurk ken erin. Ik ga de bietjes erin, zit dan een siepeltje in. Oké. Zo, is dit wel oké? Ben je er maar tevreden? Fantastisch! Is dit de eerste keer dat een appelsas snijdt, Gerrit er net? Ja. Okay, goed zo. En de komkommer, die komkommer kan er ik gewoon bij. Alles? Doe het er maar in. Helemaal goed. Ik ga hier een pultjes. En die ging ik heel mooi 10 snijden. Maar met die kan je heel mooi 10 snijden. Op deze manier. Zo. En pultjes doen ze altijd heel. Maar als je een beetje zo snijdt, is het heel mooi. Nou, du hast het vaker niet. Ja, ik kom maar 1 keer. Teken maar al. Deze zo snijden. En dan... ga ik hier, dat is wel even een toek, want hier ga ik water op steen. En dan ga ik de gnieten die ik daarin doe, want ik ga wat tarien, paprika en taugé, het een hele oren, dat is volle snelle geer. Ja. En ik word een beetje knapperig geworden. Ja. Dus wat ik nou doe, is een pansje opzetten met water. En dan elke keer smiet ik het erin. Dus als dit nou even als voorbeeld doe, zo, dit gaat even heen en weer rond, gaat het erin. Dan haal ik het er zo uit. En dan doe ik het erbij. En dan krijg je een hele mooie... Het blancheren is het dan? Ja, het blancheren. Oké. Dan had je een hele mooie groentebouillon hoor. Ik kan het nooit voortdoen. En ik altijd als advies eventjes nog even zo'n plastic bakje. Want de vriezer is een grootste vriend. Hè? Dan doe je het er even in. En hij is perfecte bouillon.
Nou, goed idee. Ja, op zonnecellen kan je altijd even een diepvriesmat. Ja, zeker. Nou, Ja. en dan dit keer eventjes lekker mengen. En dan word ik aasten nog eventjes lekker van je mee die springrolletjes maken. Maar het is wel een slietjager, toch? Of net? Ja? Ja, vind ik wel. Hey, en ik Dus. denk dan, waarom verhudde dat debat over klimaat? Hè? Dat zul je natuurlijk in alle online reacties. Of soms lijkt het woord klimaat een mening is. Ja, ik denk dat dat van protomensen op die manier oerkomt. Maar als je het verhaal wat ik in ieder geval probeer hier oer te brengen, dat is gebaseerd op de wetenschap. Maar dan zeggen ze meestal, ja, dan binnen weer orenonderzoek en orenwetenschappers. Ja. Het oren zezen. Ja, dat Wist dat ik moedelees van? Of? Nee, ik ben er net moedelees van. Want die wetenschappelijke realiteit, die zal net verhoorden. Zo, als je gebruik maakt van de wetenschap, dan kan je daar net in selecteren. Je kan net zeggen van, nou ja, dit is de wetenschap die we ook wel gebruiken. En deze die we ook net gebruiken, dus die school aan de kant. Ja, zo werkt het net. Nee. Dus als het op die manier werk je wordt, dan moet je alles accepteren. En dan kan je daar net in selecteren. En vaak wordt die selectie ook dienen. Maar stoort je daar dan hoe? Een bepaald doel. Ja, zeker. Daar stoor ik me wel aan. Omdat het eigenlijk een soort een manier is om mensen met vergek te houden. He, dus als het een bepaald... Ja, of zij denken dat het echt zo is. Dat het wel afvalt. Of... Ja, maar dat is precies de andere kant uitredeneerd als wat een wetenschapper doet. Die zei van, ik weet het net. Dus, maar ik onderzoek je wat er aan de hand is. Ja. En dat is, als ik daar resultaat van krijg, dan is dat resultaat de werkelijkheid. Vaak gebeurt het correct om. Mensen bedenken eerst hun werkelijkheid. Van, zij is het. En vervolgens zie je ze argumenten om dat te ondersteunen. En de argumenten die het net ondersteunen, ja, die worden net broeken. Maar dat is een totaal onwetenschappelijke manier van redeneren. En daar kom je uiteindelijk ook net verder mee. Nee, maar dan komen mensen het zien omkoers. Ik wil in Ja. corona. Hoe hou je dan de humor er wat in? Hoe doe je dat? Nou ja, als je het, ik denk dat humor ook wel belangrijk is. Dus je moet het een beetje relativeren. Maar de werkelijkheid mag je net te volle relativeren. Dus als je ervan uitgaat dat de wetenschap het bij het rechte eind had, dan zal het ook zo blijven. Dus dan, het is wel zo dat als je zeg maar, dat onder de kans komen, is het wel zo dat het wat meer tijd vergt zal, zodat iedereen op hetzelfde paard zit. Maar uiteindelijk, als het klopt wat de wetenschap is onrekt, ja, dan is dat gewoon het verhaal. En dan kan je er wel 100 keer over praten van dat het net zo is, maar dat bloedt dan overeensteken. Ik word een springrolsmaatje, maar dat wel. Zeker. Ja, zeker. Ja, ken je dat even? Ja. Voor het mondgevoel is het altijd lekker als je geen fly ziet dat er iets knapperigs in zit. Zeker. Dus waardoor ik lekker hazelnootjes nog even hoe die salade. En die salade is zo verkleerd. Die heb ik al lekker op smaak maken maar mijn wereldberoemde dressing. En dit receptje, dan maak je even op de side, want dat stiert ik op de side. En nou ben we eigenlijk zo vier om die grienten die ik hier... Nou wordt het moeilijk. Kleer, nou, dat valt wat daar. Zit die grienten hier, ik even voordienen. Dus alle verschillend in die verschillende garingen. Nou, dat is ook belangrijk. Dan doe ik er nog een lekkere smaakmaker bij. Dat is vaske gember. Oh, heerlijk. Dat raspen we gewoon doorheen. En hij is ook een mooie microraspers. Dat zou eigenlijk in elke keuken wezen maken. Zo'n microraspen wezen maken. Want ik citrusfruit, mooi limoen even ergens doorheen raspen. Is ik altijd nog zo lekker. Achterkant eventjes eruit strikken. En nooit de chin maar zo. Nee, dan snijst die nooit. Vinger erin. Nee, goede tip. Nou ja, maar ik bedoel, je weet het net. Ik zoet zat dwang kennen. En dan hebben we, dat mengen we natuurlijk eventjes. En nu komt het ondertussen, lees ik even, hier ga ik heatwetter in. Okay. Dit is dat riesveldje, zeg maar, hè? Ja. Die spring roll. Dan doe je er even per keer eventjes zo. Dit even, dat het onderlaait. Zo. Dit gaan we even mengen. We zullen het even mengen ondertussen. Ja, zeker. Zo. En dan pak ik hem op. Moet maar heel even. Ja, heel even. Ja. En Onderkant. die even, even goed draaien, dat die, dan wordt het wat soepeler. Dan hak je een witte theedoek daarlijn. Want dit kan je net op een snijplank lezen, want dan plakt dat riezenveldje erom. Ja. Dus door we zo. Dan moet je even goed zien, want er staan wat streepjes op. De goede kant boven. Ja, nou, dat valt wat taak, hè. Maar het gaat er vooral om dat als je hier dus
de zus net meer het veldje zou lezen. Maar er moet net de volle op. Oké. Dus je moest echt even... vroeger rookt? Vroeger ik rookt? Nee, nooit. Nooit, hè? Nee. Oh, ik zou een checkje voor mij. Maar, tje, Ik ken het maar ja. principe. Ik ken het principe. ja, nou, misschien heeft het... Dan pak je dit veldje op. Dan moet je even goed zien, ja? Dit veldje pakt op. Die doet de oer heen, ja? Nou druk je hem aan. Dan zus die grienten er al mooi doorheen. Ja. Die zijkant van de grienten ik een beetje aanstippen. Ik vier het niet, denk je. Wat zeg je? Oh ja, wis. Beetje zout en pieper erop. Ja. Zo. Hup. Nou, die erop. Dan terrorrol je. Ja. Strak houden, hè. Zie je dat Ja. die theedoek houdt het beetje. Oké. Dan vouwst hem hier in. Een soort lumpiaatje werd het. Ja, dat is het. Oh. Ja, het is een lumpia. Dit is echt Thais. Ja. Hé, hoe vies dit? Ja, mooi. En lekker, jong. Ja, nee, ik Dat is het had er wel koud nog eten. doen. Het is ook wel lekker om er een dipje bij te doen. Lekker voor bij de borrel. Daar gaat het nou eventjes net om, want we maken het bij die salade. Dan luistert het gewoon zo mooi netjes dat. Dus ik wek je van Jim eventjes zo'n vuiltje. En dan moet je zelf vouwen. Ja, want Jim even vouwen. Ja, Zo deze even... beetje... zo, en op dat Hestelpel in de Gaten moest het ik net zeggen van... Nou, ik leer dat even een jaloere wekje. Want dan is het helemaal... nog fietsen net, maar waarom niet Nee, weg? nee. Dan last het op, Zo, ja. deze erop. Ik doe Oké. er voor de wisseling nou even wat zout en pieper erop. Want dan moet je dat elke keer dat doen. Dit mag ik nog even trommengen, Gerrit. Wat is het gezellig, Ja, hè? gezellig. Hartstikke gezellig. Ik vind het hartstikke leuk, man. Hé, maar ik maak even hoe dat vegetarisch in staat, hè? En hoe moeten wij onze toekomst van het culinair nog zien? Je was alleen maar springhaan niet, Nessa. Ja, Er zit zo het eiwitten in, hè? ja. Ik had er een keer een zwietje. Misschien een keer voor de volgende keer. Springhaan. Ja, Op het kriesmenu, ja. Zo'n roltje maatje, springhaan erin. ja. Maar door best vegetariër, dan krijg je nog steeds, best nog steeds, ja, ik heb de Joert hopelijk wat inspiratie om dingen Oh, je lijkt er te al. maken. Just hem net. Maar, hè? Oh, nee. ja, hij leidt er al, ja. Om wat inspiratie te Jan, maar vind je het leuk nog steeds om naar je ding te... Krijg je er nog genoeg inspiratie van het vegetarische? Want, of mist het vlees? Nou, zeker. Sterker nog. Mist het vlees? Nee, totaal net. Als er een keer... Je mag wel de stap zetten. Wacht even. Ja, Ja, aan het begin heeft het te vol in. Oh. Wacht even. Maar dan mag ze stap zetten, zei je? Ja, om ja, begin. en dan komt er achter dat er dingen binnen... Ja, hier dit er. die is van tevoren net verwacht eerst. Dus Ja, als de stap zest, ja. dan hier plakt vast, jongen. Dit wordt niks. Hoe kan het dan bij jou op televisie mislukken? Ja, Het komt goed, het komt goed. wacht even. Oh ja. Hestem? Het is krijg zo'n sticker, West. Ja, precies. Precies. Die is er van Oorhelje mast. Hey, dat we dan nog waarom zeggen op het Aroene Ier... Ja, dan valt natuurlijk op van de waarsextremen. Hè? De Zeker. wetteroerlijst. hier in Friesland hebben we dat ook een beetje gehoord. Ja, Ja, het is zo dat van het hier... Er zijn nog nooit zo volle situaties geweest met extreme regenval als dit hier. Er zijn 16 situaties geweest, maar meer dan 50 mm in een etmaal. En van hen het vorige record, om zo maar te zeggen, dat we 13 dagen in een jaar. En nou ja, hier in Friesland, in Waardsein, hebben we toen Ja. van die enorme oerlest gehad. Dus dat zijn voorbeelden van situaties die dus in de toekomst vaker voorkomen kunnen. een En kist dat komt alleen maar door de CO2? Ja, dat komt Dat is het enige dat... terug de broeikasgassen. Ja, klopt. Daar werd ik onderzoek naar die werd het om leidt. En ik kan nooit zeggen van het leidt 100% om een klimaatverandering. Het is altijd voor een gedeelte. En er zijn ook situaties waar klimaatverandering geen rol in speelt. Maar dat mag dus goed uitzieken. Ja. Voordat ze zeggen kent van ja, zo zit het. En wat kun je dan dwan? Maar die bedrijf is er dan concreter waskari, gerichter? Onder andere doen we dat. We hebben nu ook een project die te jaren met KNMI. Hebben we bezocht een beter waskouwingssysteem voor extreme delslag, voor extreme regenwater te ontwikkelen. Ja. Is nu nog in een soort proeffase. Maar dat zijn dus manieren om beter om te gaan met die veroorzaakende omstandigheden. Dus we zullen, dat is een manier om eens aan te passen aan het veroorzaakende waar. Ja. En dat zullen we volle meer doen.
Maar dat ben ik na je dingen, hè? Ja, ik met praten en techniek, nee, niks. dat ben ik net wend. Nee, maar ik maak springrols, hè. Krijgen we niet. Oké. Maar wat zou zeggen, dat zie je vaker. Nou ja, wie moet, als het waar verhoort, als het klimaat verhoort, dan zullen we ons daar aanpassen moeten. En dat zal extra moeite kosten en extra, kan ik wel extra skeer, ja, het kan extra geld kosten. En bijvoorbeeld wat in Limburg gebeurd is, ja, dat is ook iets wat vanzelf van Nederlandse omstandigheden onvoorstelbaar is eigenlijk. Ja. Maar het is gebeurd. Ja. En het is echt een voorbeeld van iets wat vaker voorkomt. En misschien nog wel extremer werken. Hoe precies en wanneer precies, dat weten we net. Maar dat het dan neemt, dit soort omstandigheden, dat is inmiddels wel heel erg duidelijk. Zo jongens, de laatste handeling. Die rolletjes die gaan we even snijen. Ja. Ik wil eigenlijk graag met je trein even ommaatje. Eerst een beetje ijsbergsla, even niet zo'n rinkje. Dat is, die kerst eigenlijk in elke kookwinkel krijgen zulke rinkjes. Liets beetje van die dressing roeren, dat is haast leading in dit gerecht. En dan stamp ik dit even een beetje onder die slaat, zo, dat het onderin laait. Dan komen we maar onze salade. We hebben alle energie indrukt, maar die guide cheese en die hazelnootjes en die bietjes, komkommer en dat appeltje, dat maakt het dik lekker fris. En dat is ook belangrijk dat dat dus mooi in lietse blokjes snijdt, want dan krijg je er namelijk een mooie salade bij. En dan stampen we hem even om. Dus daarvoor is die tonic stampen steeds maar. En dan gewoon echt even zo de ring even vasthouden, want dan krijgt het even wat krachtiger, want anders verskoot die ring. En druk het maar echt maar om. Dat het echt, walst is haast succes. En als dat ding haast, ja, gewoon zo'n mooi gelijk maatje. Dus ik probeer maar gelijk te krijgen een beetje. Ja, maar het is net aan de ene kant en aan de andere kant. Zo is goed. En dan eventjes zo omheen. Voorzichtig omheen drukken, voorzichtig omheen heljen. Dan leidt het in de midden. Ja. Nou, pakken we even die rolletjes erbij. Ja. En die plakken je er, maar dan hinder niet. Gewoon, en dan moet je even zorgen dat ze hem op 9 uur luisteren, of op een kwartier van 9, zo ongeveer zoiets. En hier op 4 uur. En hier op 12 uur. Hebben we dat? Dit zijn de details, hè? Ja, maar er moet en altijd een kreksel met blomskikken oneven gebruiken. Oké. Dat is net fjouwer. Oh, Heb ik altijd een treien rozen maar een takje erbij. Oké. De vrouw verwennen. komt wel heel correct eruit, zeg. Nee, maar ja, in detail maakt het verschil. Toch? Nou, zo. En dan hebben we hier onze dressing. En dan pak ik gewoon die dressing en die drippel ik gewoon samen in. Zo. Oh ja. Hoi. Doe het maar. Zo, dat lukt me nog wel. Oh. Nou, zo. Dat lukt me nog wel. Het is gewoon dressingoverlast is het hier. Dressingoverlast. Net wateroverlast. Tja, en net doe ik er even een mooi takje hele eventjes bij, want dan krijg je eventjes een beetje die accenten erin. Van die kruiden. Jongens, Ik vind het geweldig. onder tafel. Het ziet er prachtig uit. Is net? Ja, nou, Ja, ik had er nog toe aan. Nou, heerlijk. Ja. Glaasje wien erbij, Ja, alsjeblieft. Miranda. Zeker, ja. Het is Christ, hè? Liedbietje, dank u wel. Ja. Hey, en om toch een beetje hoopvol te eindigen, hè, van, ergens moet er een knop om bij de mensen. Hoe iedereen skiet het nu, want je wil al je toch liever in die auto rijden op het vlees zitten. Hoe doe je dat toch? Hoe begin je daarover? Ja, nou ja, de stap zetten. En binnen een hele grote mogelijkheden om dat te doen. Het eerste is beziek je zo weinig mogelijk energie te gebruiken. Dus energie besparen. Isoleren bijvoorbeeld is echt heel erg belangrijk. Is het meest effectief om CO2, om die persoonlijke CO2-footprint steeds maar te verminderen. Ja? Nou, kerst alternatieven ziek je voor fossiele energie. Dus bijvoorbeeld de elektrische auto rijden. Net op vakantie met het vliegtuig. Dat doe ik net. Dat doe ik inderdaad eigenlijk net meer. Maar wat is voor die mindset dan nodig? Nou ja, wat er voor nodig is er is eigenlijk maar één oplossing. Dat is namelijk stapje met fossiele brandstoffen. Ja, en je oude gewoontes los te laten. Precies. En op zich geen alternatieven. En die binnen er ook wel in de praktijk. Alleen nog
voordat je daar binnen maar een stapje zetten. En dat is vaak voor mensen dan maakt ze een drompeloer. Nou, dat is positief, toch? Ja, Gewoon die drompeloer en gewoon dwaan. En dan Komt blijkt snijden. het Dan, blijkt altijd maar Kijken we op het najaar en op hele mooie feestdagen. dank u wel. Jolanda? Dat doen we. Tjoch, hè? Tjo, En een lekkere salade. Super vegetarisch. Zonder CO2. hartstikke goed. Bijna. Gerrit, bedankt, hè. Lekker eten. Fijn dat je er wist. En morgen, dan ben we er weer voor een nieuwe Waarom Rijtje. Het menu hier terug. Ik zou zeggen, dan. Lekker eten.